Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt en voordat we beginnen met het belangrijkste nieuws wil ik iedereen het allerbeste wensen voor 2026. En ook deze dag, vandaag, hebben we weer het belangrijkste nieuws op een rij gezet. Chata maakt positieve resultaten bekend. Dat heeft de voorzitter van de toerismevereniging, of de vereniging die opkomt voor de belangen van hotels en andere accommodaties, laten weten aan de Extra vanochtend. Het was een zeer bijzondere maand. En het was ook een bijzonder jaar, 2025. Anoushka Kova namens Chata noemt december een van de betere maanden ever. Er was een occupancy, dus een bezettingsgraad bij de hotels van ongeveer 90%. Dus het is heel erg positief. Er waren wat challenges, maar over het algemeen kijkt Chata terug op een hele goede 2025 wat toerisme betreft. En zeker voor de hotels die een hele grote, dus hoge bezettingsgraad hebben mogen registreren. Later meer details hierover. Pisas geeft boodschap voor 2026. Minister-president Gilmar Pisas heeft in een nationale toespraak aan de bevolking laten weten dat 2025 een intens jaar was. Een jaar met veel uitdagingen, hard werken, grote druk, beslissingen die niet altijd gemakkelijk waren en een constante zoektocht naar de balans tussen stabiliteit, vooruitgang en zorg voor de belangen van ons land. In een wereld die snel verandert, met regionale en internationale spanningen die onzekerheid en instabiliteit veroorzaken, stijgende prijzen en de effecten van klimaatverandering, stonden wij voor grote uitdagingen. Desondanks bleef Curaçao standvastig en de regering geeft aan dat er veel is bereikt in 2025 en dat ze voor 2026 verdere economische groei verwachten, vooral door toerisme, bouw en energie. Met positieve effecten op andere sectoren, zoals het midden- en kleinbedrijf. Pisas gaf aan, we blijven werken aan een duurzame economie die innovatie stimuleert en consumenten beschermt. Het kabinet presenteert bereikte resultaten in 2025, los van de speech. De nationale rede van minister-president Gilmar Pisas heeft de regering ook een uitgebreide lijst gepubliceerd op de website van de regering, op onder meer Facebook, waarin staat wat ze allemaal bereikt hebben in 2026. In het kader van deze toespraak zijn deze resultaten gepubliceerd, omdat 2025, ondanks alle lastige situaties, ondanks alle moeilijkheden die de minister-president ook al heeft genoemd, ook heel veel is bereikt in 2025. En wie dat na wil kijken, kan op de sociale media van de regering terecht. Overheid viert opening 2026 voor alle ambtenaren. Dat is net bekendgemaakt dat er een viering is, een eucharistische viering, om het jaar 2026 te openen. Daarmee heeft de regering van Curaçao alle ambtenaren uitgenodigd om 8 uur 's ochtends op maandag 5 januari... om samen in een eucharistische viering van Heilige Mis het nieuwe jaar te openen. En dat is een uitnodiging van minister Kimberly Luyantai van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Meer details volgen nog voor de ambtenaren, maar we willen op die manier stilstaan bij het nieuwe jaar. Motorrijder om het leven gekomen, dat gebeurde toen het nieuwe jaar nog niet zo lang was begonnen. Iets na middernacht is een motorrijder om het leven gekomen op de rotonde van Roberto Edo Adamus in Parasassa. De politie kreeg verschillende meldingen over een persoon die op de weg lag. Bij aankomst van agenten bleek dat de man al was overleden. En het ambulancepersoneel dat snel aanwezig was, kon niets meer voor hem doen. De man reed van Jotin Corta richting Otrabanda. Uit onderzoek blijkt dat hij de controle over zijn motor verloor en tegen een plantenbak op de rotonde aanreed. Hierbij liep de man ernstig hoofdletsel op, wat uiteindelijk tot zijn overlijden leidde. Sterkte voor de familie. Eerste baby van het jaar geboren, dat weet u. Dat is traditie. De eerste baby van 2026 wordt normaliter in de kraamkliniek of in het ziekenhuis geboren. En dan
kunnen meteen de pers daar aanwezig zijn en GCI die altijd heel veel mooie cadeautjes heeft. Dit jaar was het anders, omdat de eerste baby van het jaar thuis is geboren. En de familie Klazema, heeft laten weten dat ze eventjes willen wachten. Vanmiddag zijn de pers en GCI welkom voor de cadeautjes. Kunnen er ook foto's worden gemaakt en zullen we meer weten over de nieuwe eerste baby van het jaar. Maar in ieder geval van harte gefeliciteerd. TUI beleeft recordjaar, 250.000 passagiers naar Curaçao. Het is een record voor TUI. En die heeft in 2025 zowel een record aantal vluchten tussen Amsterdam en Curaçao uitgevoerd, als een record aantal passagiers, namelijk 250.000. Dat betekent dat er nog nooit eerder een reisorganisatie zoveel reizigers in 1 jaar naar Curaçao heeft gebracht. Dat laat TUI weten. De maatschappij gaat de capaciteit daarmee ook verder uitbreiden met extra vluchten in de maanden april en mei op dinsdag en zondag. Hierdoor komt in het nieuwe jaar het aantal vluchten per week tussen Amsterdam en Curaçao op 15 vluchten. En dat zorgt ook voor extra vliegcapaciteit naar Bonaire, Aruba en Punta Cana. En TUI is blij met het bereikte resultaat en zegt door te blijven vliegen om zoveel mogelijk mensen naar ons mooie eiland te brengen. Nou, dat is goed nieuws. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier y vos merece una manera más fácil para atender bo asunto na bancario. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferencia rápido y vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicación. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em Gis algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Van celebrar com Extra su 50 aniversario. Con tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Bota Den. ¡Suerte! Ik weet niet hoe u het nieuwe jaar bent begonnen. Ik hoop natuurlijk met allemaal liefde en gezondheid om u heen en veel lekker eten. Sommige mensen hebben er ook voor gekozen om het water in te springen. Dat is hartstikke lekker en ook heel erg verfrissend. En dat gebeurde bij Zanzibar, was weer de spectaculaire Unox nieuwjaarsduik te zien. En onze cameraman Elmerik Tielman die heeft mooie beelden gemaakt van deze spectaculaire duik. En als je dat vergelijkt met de Nederlandse duiken, is het hier toch wel erg lekker om het water in te springen. Kijk naar de volgende beelden.
andere mensen is het jaar helemaal goed begonnen, want Brieci die zijn getrokken op 1 januari. En er is in ieder geval 1 miljonair op Curaçao. Iemand die 1 miljoen heeft kunnen winnen, als tenminste het lot volledig gekocht is. Maar ook de andere prijzen 2 en 3, zijn allemaal op Curaçao gevallen. Dus dat is mooi nieuws en ook een goed begin voor het nieuwe jaar. Dan komt de Nederlandse defensieminister op bezoek, onder meer op Curaçao. Het gaat om de minister van Defensie Ruben Brekelmans. Hij bezoekt van maandag 5 tot en met donderdag 8 januari het Caribisch deel van het Koninkrijk. Het zal gaan om een regulier werkbezoek aan de Caribische eilanden, Aruba, Sint Maarten, Curaçao en Bonaire. De minister bezoekt de geplaatste defensieeenheden en krijgt een toelichting over hun taken in de regio. Op woensdag staat Curaçao op het programma en dan zullen we in de uitzending van donderdag hopelijk meer details hebben. Dan kunnen we de minister vragen over zijn bezoek en natuurlijk in relatie met de spanningen, de regionale spanningen. Defensie heeft wel laten weten dat het een regulier werkbezoek betreft. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de Venezolaanse president Nicolás Maduro die heeft een interview gegeven terwijl hij reed in de auto. Dat interview was gisteren en daarin ontweek hij een vraag over de vermeende Amerikaanse aanval op een aanlegsteiger in Venezuela. Wel zei hij open te staan voor samenwerking met Washington na weken van Amerikaanse militaire druk. Waar en wanneer zij maar willen, zei Maduro over het idee van een dialoog met de Verenigde Staten over drugshandel, olie en migratie. Hij zei dat in een interview op de staatszender. De regering van Maduro heeft niet bevestigd en niet ontkend wat president Donald Trump aankondigde, namelijk een Amerikaanse aanval op een aanlegfaciliteit. Dat is iets waar we het misschien over een paar dagen over kunnen hebben, aldus Maduro. Hij gaf ook aan, hij keek nog even terug op het gesprek dat hij met Trump had op 12 november. Daarna heeft hij niet meer met Trump gesproken. Het gesprek omschreef hij eerder als hartelijk en respectvol. Maar gisteren zei hij, ik denk dat het gesprek zelfs prettig was, maar sindsdien is de ontwikkeling niet prettig geweest. Laten wij afwachten. Als zij serieus willen praten over een overeenkomst om de drugshandel te bestrijden, zijn wij er klaar voor, aldus Maduro. Nou, we blijven het nieuws voor u volgen en ik hoop dat u ook blijft kijken. Dit was Access Journaal, de eerste uitzending van het nieuwe jaar. Tot ziens, dag.